Eiberview over Blijdorp en over Schie. Bewolkt of lichte motregen. Hoogdroge ooievaar vanuit overkoepelend nest boven afslag Centrum kleppert de Intercity van 1421 tegemoet. Dienstdoende machinist tikt aan de pet, Dolemans knopt een tandje terug, remt af en neemt genoegen met 1422. Balkonreiziger leunt door een bruine ruit en ziet verroeste bisons grazen naast Van Ravensteinse paviljoenen. Een dorp van stationsrestauraties met reizigers uit alle windstreken. Ooit vertrokken van een buitenlands perron 1, 2 of 13a. Maar hier, beroofd van bagage, plaatsbewijs en bestemming, voorgoed gestrand. De bocht gilt. Wettende wielen kermen tegen jankend metaal. Uit de bovenleiding stromen vonkende huilbuien. Het vulkanisch vuur oranje-zwart van vers geoxideerd ijzervijlsel. Slijpschijven, diamantzagen, zwaar bonkende dieselaggregaten, ronkende compressoren, drillboren. Sporen trekken stalen voren door de huid. In een weerwar van wissels, bielzen en bouten, een rangeerterrein vol rimpels tussen onlangs verrezen damwanden en kranen. De krammen achter de oren van het strak getrokken oude vel. Die vallen er op den duur vanzelf weer uit, mevrouw. Ongelijkvloers kruisen diepliggende aders. Ondergrondse bloedbanen waar dromme spoorzoekers dicht doorheen pompen. 24/7 aangevoerd door fietsen en bussen en taxis en trams en nog meer fietsen. Het krimpt en kromt en krult en krioelt en krampt en kruipt en kreunt en krijst en kraakt in zijn voegen. Joshua's Jericho. Het dak gaat eraf. And the walls come tumbling down. Een krater in het hart van de stad. Vertrouwde gewaarwording. Centraal. Station. Het is over. Traan biggelt traag uit een buis, tunnel, als de allerlaatste trein die accelereert en zich losmaakt van de overkapping van het station. Op weg naar Blaak, of Alexander, of West. Dan gewichtloos doorrolt langs de moeten van een oude kop. En uit het zicht opdroogt op de wang van Siebold. Heeft zeker een vuiltje in zijn oog. Gewapend betonstof dat in vriendelijke krullen dwarrelt door het geheugen van Rotterdam. Al wat concreet is, mortel, zand en water, verdwijnt, maar zal abstract zijn sporen achterlaten.